Ja, minister, er is nu niet een sprake van een COHO, maar wat kan de leraar, de docent op Aruba verwachten van veranderingen in het onderwijs op Aruba? Nu dat er geen sprake is meer van COHO. Nou, er is een doorliggend rapport, dat heeft mijn collega ook dat benadrukt. We hebben ook eigenlijk in de 4 landen overleg een presentatie gekregen van alle 3 eilanden. En er zijn voor Aruba 13 aanbevelingen. Die aanbevelingen moeten uitgewerkt worden en die zullen uitgewerkt worden. Het hangt niet af met de COGO of zonder de COGO, maar die doorliggende rapport gaat geïmplementeerd worden. En we gaan eigenlijk de aanbevelingen prioritiseren. En we gaan gewoon aan de gang. Bijvoorbeeld, als ik eentje mag noemen, die van de wetten van onderwijs, de landsverordeningen van de onderwijs, landsverordening kleuterbasis voortgezet onderwijs, zal gemoderniseerd worden. We hebben een jurist uit Nederland hier naartoe gecontracteerd. Beroepsonderwijs heeft nooit een landsverordening gehad. Directie onderwijs inspectieonderwijs, heeft ook nooit een landsverordening gehad. En dat is nu in de maak. De eerste kwartaal van dit jaar zal het al afgeleverd worden. Dus met de kogel of zonder de kogel wordt er een werk van gedaan.